Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Op de Rooseveltweg is afgelopen weekend een ravage aangericht door een grote boom die is omgevallen op maar liefst 3 verschillende huizen. De boom brak wegens nog onbekende oorzaak in 3 stukken en beschadigde daarbij de 3 huizen. De bewoners zijn met de schrik vrijgekomen, maar er is wel flinke schade aan de pand. De Raad voor Rechtshandhaving is kritisch op het functioneren van het Criminaliteitsfonds. Het fonds financiert projecten ter bestrijding van criminaliteit. Maar volgens de Raad voor Rechtshandhaving kunnen er verbeteringen worden doorgevoerd op het punt van transparantie en efficiëntie. Op die manier zou beter kunnen worden gecontroleerd of de projecten van het Criminaliteitsfonds wel het gewenste effect hebben. De Nederlandse staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties, Raymond Knops, heeft een brief geschreven aan de Eerste Kamer. Dit naar aanleiding van vragen over de situatie rond de migranten vanuit Venezuela en hoe die op Curaçao worden behandeld. Volgens Knops is er geen aanleiding om in te grijpen door het Rijk. Volgens hem voldoet Curaçao aan de internationale normen en kunnen mensen die asiel willen aanvragen dat via een bepaalde manier ook op Curaçao doen. Statenlid voor de partij PIN, Reinox Kalmers, is boos op de Rotterdamse burgemeester Ahmad Abu Taleb. Die heeft vorige week op Curaçao gezegd dat de drugsscanner van Hato kapot is. Volgens Kalmers kan hij daar beter niet in het openbaar over praten. En verder moet hij meer kijken naar de Rotterdamse haven volgens Kalmers. Dat is namelijk een van de grootste invoerplaatsen van drugs voor Europa. In plaats van te wijzen met de vinger naar Curaçao kan hij beter in zijn eigen gemeente kijken, aldus Kalmers. Curaçao had afgelopen weekend te maken met verschillende auto-ongelukken. Zo zijn er verschillende chauffeurs de macht over het stuur kwijtgeraakt en zijn ze in de Mondi terechtgekomen. Maar op de Cascoraweg vond dit weekend ook wel een heel ernstig ongeluk plaats tussen 2 auto's. Daarbij zijn beide chauffeurs met flinke verwondingen in het ziekenhuis opgenomen. De Curaçaose atleet Taimir Burnett heeft dit weekend goed gepresteerd op de 200 meter hardlopen tijdens het WK Atletiek in Qatar. De 26-jarige sprinter eindigde in het Khalifa Stadion van Doha als derde in zijn serie in een tijd van 20 seconden 37. Dat is maar een fractie boven zijn persoonlijk record van 20 seconden 35. Hij plaatste zich daarmee rechtstreeks voor de halve finales die vandaag zullen worden gelopen. In de afgelopen 3 dagen zijn zeker 120 mensen om het leven gekomen door hevige overstromingen in het noorden van India. Dat melden lokale media. De meeste doden zijn gevallen in Uttar Pradesh. In de grote steden van de staten is weinig verkeer mogelijk. Alle treinen staan stil, scholen zijn dicht en ook veel ziekenhuizen zijn gesloten door het hoge water. In Patna, dat is de hoofdstad van Bihar, staat het water zeker 1,5 meter hoog. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.